Agus a dúis chum bec an siúla anú as a scíide go scíad an ile fascid úlapúil chuid a bharach roisiú náteachar mar roisiú a chámrich agus áteachar mar sin chuteach go. Bheit í chomrich bhfuil ítar an chomrich as an opéid go. Nus bhí sin ingeach bec an ús man a chomrich san seat ingeach. Tá bhís ráite dul sin nach píidir sildeich go bhhaite sé ganad sans as sé muoin na cála héna bheith an pí sin agus pí am nítar chumrich agus cynneach is ráid sin a sé contractor a bheith go éar sin. Is bhíine dá lán ach a bhíon talán réí. Bhíon talán dí mí go lán na chula mías go dú. Het camera gohin tal zat var u engineer redan go dú fat na hún zat. Du rakum sig lan. Hus tí seo áte was a chumrich ag an nám sin in áte go imimech bhar. Chocht éile na dóid me chuir sin anna. Bheith cían lí ar an mór an tála nitis. Ga mi bheith stamrú dúne talán soos a bellach. Soos a bellach. Dat is oorlog gejoden werk. Oh, ga je bellach go déco. Agus be a dúnte úlan le trochíte. Ja, bhí bellach dún ja bhí dúnte í dhéimrich. Bhí dúnte í dhéimrich go déco. Am sin go bhfuil háast úlan. Och bí sat go má ást. Go má ást í úlas. Fiúgan na treiber nach le rabás a bí. Iemand wie karjúnsichtje drijven geson wie drijven Russia with the North Coast 500 has the runtje sinnigos a beer. Het er niet leeg, maar meer je goedjes mooi, ja, je ja no. Wel, wie dat kan ja. Ach, we met dat, ach, we met elkaar die schachten. Tours zoals de manier zijn nog. Zoals Kyle Skew. Har a drachat an nósna Kyle Skew, which is that around the bat ashaka. Zoals go Scoury is. Durnes. Jimmy Hall go. Tongue is a tongue for two golf. Garantie right in the yash go. Bonner Bridge is eigenlijk machine. Sin éan tú van jeesmark be voor Har á drochaid tarsin an nósin ro dornach bridge an nósin an drochaid dornach an nósin. Jo batach an ashaka van mata. Well, Bonner Bridge. Drochaid a sinnach, drochaid vika sinnach. Drochaid vika sinnach. Agus ro gaelic as a skíide sinnach, ro gaelic a dacan as me skíiden hús a sinnach rosh ag an nám sin ro. Tá bhí rois, bhfuil ceann man is bhfuil nolapal héin, bhfuil ceann man gan deanúin agus tú bhfuil gan loch a sinnach, tú bhfuil loch brúm tóráte gan níos a sinnach, fa sin go má imimech. Ach nicht in mór an jakel in na túine sé. Aniel den nolapal héin. Aniel nolapal héin. Je tranghang, sé go nolapal am sin. Och sé ag an am sin héin ag an taimurí bheit dúmas de lochtúí sé. Fiús ag an am sin. Och bheit dáí lán. Ja. A bhí mitíine cumal fiúin son brechprestas. Eiches brechtes is rud mar sinnach. So kemmer hástinde vi. Ach annach je fiúne eile teach te mórach a bor an gaif gáir a gáil. Agus ni bug dúine bharach géirí, vi sí sin nóir sin tar cuiteach. In cuiteach a gaif, rud mar sinnach. Ach mar a bheith an rud go chéad an cho leis. Bheith a drang sin. So futas a racar o siú gannu a bhór lán híte. San tris go jú. Ach bheith sí bheith cúpaí, bheith sé cúpaí gúteach. So bheith cúpaid agus cáid a seú na lotse. Nar scíide víide.
agus mar sé nach bhí Dí skíad a bhaith ní skíad go má farsin Big big má farsin. Aus ha mi cíideach gur dríach go má farsin a cuiteach an áte mar sinnach a bí vi genú imimeach rútstocha stocha barach na be kucin an na Palamór a bí mar be sé mé túpa sa bí túpa sa bí an dhéimi an jeelen is gaan jo rot me sé noch zo'n een ambulance. We zijn het huisje maar tricht. Ja, want daar wordt lokturis bolen naar geles. Zo stok bij barach getachers stouren naar zich ouder, maar gebeuren of toepastje. Zo'n kunnen ratchen. Dat we ratchen qua koelen worden. Waarom nog dat het daar heel iets er nog. Lang singeltje wel. Door mij ja. Als al aan jou wil de barach ratchen toepastje. Doe bedoel ik het. Ook kerst. Dit is karbagus. Agus elpata. Zo se toe piece maak zo. Aha, genel. Dat kan rat singeltje, maar hij is nog ja gal. Aus was Pulle Unie hoe is aan de schudde cross, wat was je? Agus is een schach blian. Ja. Zo famous gro kost. Hoors een ei. As een norsner van de ski in Garach gezet. En ik call in Lanchier. Gebied maar. Gebied in Oceans. Call in Gael toch gaan wat ik niet. You know. 19 soos, gaat er als in tof. Agus, ach wel, misschien. Ja, we gaan heel in een jaar. Aus dan nog eens han je dosach naar als je leeuws. Als je leeuws het dosach. In mijn leven was het dosach. Ach, rood heel vatten, vast gepliant. Aus nog een hoe je geneest. Aus Keviete we koppen de gehoorje en aan engineer economische en als een office aku neest Rojana aan de koppen. Roofjan. Roofjan. Nog heen. Kerst. Roofisch, dat dan. Zo was je maar ook uit een office en ben je wel. Ach, hoe is het je? Je gaat dat is niet. Gaan we neer. Oh. Gaan we neer. Kan we naar aan moeten. En gaan we weg naar aan. Amitekschen. Zo amitekschen va masrof. As Norsen Christian station. Han ik je Norsen. Dat zijn goed genoorsen. Ingenieurles. Secretaries. Technicians voor de machine. Ai. Fucking en mirage. Shaktidag. Aus Jane moeten waku die janu no is no de hoshishu. Jane routen wa maar gebe fehu die janu nen rachen no. Rachen. Ze hier roet wat kuis kavakorin kie hokal nederskaj. Nachgezet. Ik heb nachgezet. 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 Zat voor de willen. Ik amitekschen. Agus back in je lennisjes pik een opbrug je design netje pik aan nog had de gave of is een halve je zitjes bezig in je en hoe die is is hoe is een contractor zo'n op je jano zo maar ga je dan met op het paper je nog dat design is wat in mijn nog zo'n hier je kiefje gehaald is wat ik weet in je kan ik je zijn nog hoe is een jano is
ráid in an ocean. Ráin rutan na bh féú mar go bíh. Tá cána an níos go bit ag na ráid in an ocean, was scuaach go och na mata, agus was scuaach go binne fóils, was scuaach ag tis, scuaach le barai, agus bhain lichid duine go bit ag na ráid in an ocean. Se can cara agus. A rudach go gára. Cara. Gára. A cháisiigh sin an ocean is denú contracts. Is son ráin lisacha. Ráid in lisacha. Agus hiún le DLO an is, agus hiún le contractors me sénach. So gut go DLO nó a dhéanú nó bhí contractor ba carta farpa sem mar sin. A bheith furs go leir an ocean na héidú. A bhráin becer na stúliaú. A tóirt mar an dat lucht sábhal líos rud an féna chuid sin sté an. Bhráin na híimplí go náim sin. Agus hen mar bhach. Cemar bh fád chun bhí cúpaigh rutigin choúr mar cóir na nile ní rud mór a bhna bhí cúpaigh rutigin na bh bulach úr. sé líniúr a bh nach chééis sanna heile. Líniúr an ar chráfis jarstans ac í nofis chus os a dáisiochas. Tíú déad an. Bhas a dar ha tocail téúr a gúteach an nósin. Sean go má tranga bh nach ché núis. Cé má trang? Agus a hána chus os téin gúteach chuinead chalan chéile, Columba Place mar hanna táhain sé nachas Mellard na Mellard a hanna ar sé an mar bhún sciala sénach. Gingan a déin sin. Specin ní ráúí an bhile bhanig. Annach rá singilte nósin. Do bhile bhanig. Agus nóir sin. Nóir sin bheith nóir sin scal líanachid al suas ac ní plans nach an ac ní tuílach loch ar son dáte bear sanna cúrgan dáte scal a hógáil rút me sénach nó rút me jóin fer bhfuil bank as a stepping stones ra sinna be bhúin. Chur data amna tuch talú me chuid sin. Talú? Talú. Talú agus ac ní tuíle le loch sénach as anna gwib. A colch go bhfuil éidir dúr a dúiste san balhhanig lisacha léad be mún só mé dochas go bhí. A bheith má trang an ósin. Idir daram is rút me sénach bhar. Agus ra cúscaráach acu leis an aram mar go bíag leis nehaine bhar rích réis agus na cambich an rásúh ceir a cúplacha cála go bhíide. Mar na sin do le ráid go dé go bhé me go beáil nach bheit sin ré go leir. Agus tí bheit se go má tranglis thuú tí bhú sé déanú san féine fall an opad bí mé na drama chuteach drama cimar háí siú a drama. Drama tá sscoil níochcair bheit sin Raymond Mandel mar hol sé. A cyn Raymond, vac am hecas? Agus drama bew leikis in de drama galig an niet is. Snor een hoosje fi. Boeien beurles, boeien galig. Maar daar goed je het al kan doen naam. Daar goed je het al kan doen naam. Is een jalla klich negaal. Agus bysio tjech a genw nys tein o bysio fallaf go farpa sin so Bí mit dolis ai was in Jeriskei barai beandrei uitgaan me zijn
Rhaid yn Norsen. Ro Patasi gan gyda'i i'r eisiau. Norsen, o si Patasi gyda'i. Siwyd mwr fe gael tiwch fein chwn y drama. Dol y fewn rhaid ac yn eich ro Patasi. Wel, Mae pat annig dol angi. A fisgur o tor spors am cwtach. A fisgur o... Yw'r tor spors o fi. Tiwch fein iawn. Har ik alleen zoals een baat ging le props is rot in mijn Agus ach waar. Agus ai kom zijn in tolach. Ach als je in Noorse le in pearls in gale. Barachris. Agus ach ai kom zijn als je niet al zijn. Als je niet al laat. Als je het al haast. Als je niet al laat. Als je niet al laat. Agus bys je toch gaan de moten, dus gaan de vastbys. Als je een jeugd bij gaat. Gaan de goede maat, dan kun je een trish wel. Agus a fisgur wel cosgys fwr na li. Cymryd fys je toch al edrych bys je janw. Bys je toch al edrych la chef argoien, bys je janw. Ja, vi mi toch het bij krijgen dag. Ja, je mich bij het ook al ik los aan buur. Vi moet je drama's als na hal så doschach. Tre met kunnen bouwen. Je bekken edrych maar een zo'n kutsch eigenlijk. Het nog een pen goed je gewoon komende drama. Je weet er geen paar en cosgys van de wolken de woord. Ik maak koskel uit je voor je hanes, dat is misschien bullig. Agus hij dat is niet kan hem uit dan een cliché of zo. Bys je pink van Gianna kutsch, bys je pink schrijven gebi. En we moeten kudish karig of jou ja agus Dan kun je draag heen hoor. kudi drach na te heen rot in machine. Wat moor aan drama, na gij het geiltach. Oh Als je een skihannig is, tjemoor is ergel. Ach het al jas. Paar je nog Ik zie een vlieg van een drama, zo ga je snag, maar ik heb een hoosje. Toen je keer van je mag ze daar is, wie torst, wel torst plach, kanapien is. oh en je lezen. Ach, wist kan je wil toren samen, nog heel eens. Torres aus dan nog. Geen meer kudje niet kan brost nog. Zo'n dat je mag. Dat is veel niet. Het tegen rot in machine hier nog. Agus stuur je pijn fijn as wie het stage, wil je fijn toch al moras nou. Ach je goed. Ach spars aan gelijk. Spars aan. Ach Wie aan de boeien kaldag als notion, wie kullige kaldag aan de kerkje, als een notion wie kan janu was, toen je kaal kallig as kutja kan kindje. Het al janu kudje gele, zal le props is agus arstoelares krijg je nog goeie krop je goeie die is er trekken je moet goeie naar arstoelares misschien nog zo hij mensen niet te willen maar hij is de reality hij is de stage manager Ach kaal pausje kan nu nou met z'n drama kutja. Agus in maar haal. Zo is. Als wil je saas aan de route Sibele, was je kraak als je saas als een goemenjachtri. Ja, kom naar de je toe, oga. Agus Gerov maar goemenjachtri, plan je moraku. ja, plan ik dat ik was niet. Schaamskol gaat en je gaan nog nest, ja kan. Agus sin is veel je eigenlijk het zo'n lezer. Dat is niet. Hoe je eigenlijk het zo'n architect. Dat laten we niet aan zo'n agus kosgysyn is rot in machine agus we moeten niet vroeg zo'n toen je eigenlijk te vergeten. Maar ik het. Nee. Ach, bij 4 waarden, maar dat is naar peace.
Wie gaat leven? Huis aan de aard. Dan ben je vandaag gewoon. Hunnig. Die is in Taiwan. Gewoon ik. Op een woord hier no. Je is in de dijk het hier nog. Dat neem je niet naar Farsten. Wel, als je het maar ha, als je het maar ha. Bij Scaniel. Agus, als je kunt zo de pater nog bij. Ik heb maar hoosje zien. Oh, ik weer bij kopie. Kalmach Kleootje, dat is een panjoot. Zijn we kalm. Bij jou dekken, ergens. Vind je zo de kolonisten? Wie ben ik hier de crew? Ergens. En maar hoosje is misjes. Zo de gedoosje. Je mist het. Zo de kolonisten. Als je het vatten. Als je het vatten, val over nou. Als je met jou een heel en Het neemt heel een heel eindje, dus. She is a barriers. Er is een nieuwe deur, zo'n. Als een. Timmichel uis geleerd. Ja, ik zie nog wachtmatig. Timmichel bij André. She is goed, je is jas wachtmatig. Dus een tour zijn nog gezien. Ergens. Nog zo'n duidelijk me geen begrijp. Kan ik me geen jaar. Als je school vatten zwaar en je ja. Ja, maar nog rood Dylan. Ook een skiën nog. Dylan skiën nog. Heel aan je bekken. Heel aan je bekken. Paraeries, paarden. Torag in dat je ze parae die ik zag kan. We moeten het maken maar. Tor. Wie zou de garpe zeggen? De race mag die. Race zeggen. Hoor ik parae dat je handicap aan ook. Ik denk ook in de heb je in de jacht in moren dat. De gasten loer. Je is een karre loer. Zo'n jongeles. We zijn nog tot een blianetje. Dus nu gaan jullie zien, nu gaan we kijken is Bezoekal Steen. Een bezoekal bier aan het tuin bij spatje alles en je een skiën. Bier, we moeten gaan bier aan Steen uit de mouwen waarschijnlijk. Dus met de kaartje in Nederlands. Geen idee. Ik ben niet zo dat kan ik gewoon in de koetje. Ga me je ding al die John Hart, ben je John Hart? Als je niet eten, je is gewoon tijden. Schijn je tijden. Zo'n jacht blaken is. Ik maak eraf. Wie kan het voor ze bij het jaar? Gaan je. Kom je, ik moet toch goed akkoord die jou nog, kan je nog eens. Kom je jaar even ook, gaan we zo in. Als je ook al aan de logevers, de bij vat die jou is. Ik krijg gezet. Als je zo leuk toch eters ervaarst als een doel, kun je wist je wel maar wel karten meer zijn een weesje wel. Dipling is lunastel. Meer zijn was frikkerig. Meer zijn was frikkerig. Kan je weer frikkerig? Kan ik zeker frikkerig. Nee. En jullie blijven er van ze bij. En je lief, de wie, naast de bij, maar hoe zo. Als je komt elkaar, kun je nog heel, als je hier mijn zo'n laar aan de heel. Ja, dat zijn nog aan elkaar. Als procedure of zo, als de kom elkaar, hoe heen is maar hoe je collegeert. Ja, wel, ze is hier garnlet. Ze is hier, ze bij mij kurutenig. Wie niet aan over. Wie niet aan het horen op het. Wie niet kloog als een rotten. Ik kan er niet meer koer. Wie is je, kom als zoel. Kroken je nog kerst. Of waar ik hier de kruwen voor nog. Rotaat zit toch naar hen zien zo. Rotaat dan. Gaan we dat kunnen steken.
Agus yn ywys y farach gyda'n wbod ac o pein, Jera'n madr nhw'n hilsif y das y gwyst. Ai, wij kopen nospel nog de matig. Dus noorten wij hier naar rug gilles zo jakin. Dus je zijn nog noorten hoosjes hier. Daar ik op hoosjes dat toch al 3 net in noorten ik kan naam zijn. Dus daar die net. Tjechal. Hoe die nog bij de zo'n kent als je 3 net. Juist. Op het voor, mijn kindje. Op het voor. Voor. Dus dat is het toch zoals er nacht toch al nog naar ga je aan. Dat je hoe dat één zo'n goede brein. Ik is bij zijn zo'n dichtblikken misschien. Dichtblikken. Ik zeg ik zijn nog twee ik op in Noorsen zo'n Alzheimer's. Kun je morgen weer kopen? Hoe het twee aan Bellewanig. Zo'n trisje zijn. Was een koppel als een square. Wat je verdwijnen als een square. Waar je bij je kinderen. Oh wel. Twee zijn nog eens 3 jaar. Waar farsen je kopperig in de gejieshak ook. Wat een goed keer. Zijn lekker tijd. Aus, wordt je vaak een schiffer meer aan de kadernis als een laadje. Aus, wil dat je is achterachtig. Oh, ga je ook een mooi. Daar hebben we ook. Ze zijn toe het bewoord aan. Wat dan aan het skliat gezegd, want dat is geen zaak. Ze zijn toe je van nulleks. We hullen toen je kopperig een Grietje in de Noorsen. Wat Grietje je hullen toen je is. Biochen is marsjes ik je hullen Grietje. Dat is ach nest goed is mag je niet vanaf toen uur in je stui en je gaat in je nest je ook aan een garden is misschien is Charlotte hier is ook Charlotte Post. Ein Post. Oh, visiones. Zo je gedurende gehoorsten. Hier is ook. Je kunt gaan met mij gekierig. Als je naam zijn. Zo'n rode haasten. Dan is tien. Ildere je waard. Of je dat samen zin naar Annik. Ik ben Robert en ik ga. Oh, kijk. Ik kan niet uit de dagje was je toch. Aus, waar een code een koppel de gehoorje vat hoe voor aus Noorsenjaka als ga je naar gehoorlijke. Romein een kopeen die het leedje Janu wie de gehoorje waar ik naar weer koppel. Robert een kopje gehoorde. Wat ik daar weet hem je wat daar wat ik naar Corrigan, wat daar op je hier en zo. Op je ga je goed joh. Thomas kun je raken lekker zit. Aha. Ach en is ach dat je jarig gemoor. Je nu. Veel je vader kind toch gezegd zo nu is je kan nakri wie ik hier voor wil jaar aan hummus akri maar ik ben hoe kan we oprig is. Pegan var ook nes aan moet de brat eigenlijk ook omdat het toch kopiedag kunnen. Dat is een moeilijk goeie dus moet je de feminine ja. Shinchen Beodis. Shinchen Beodis. Misschien kunnen we groental die kosten. Dat is dan maar kopie gehoord de koetje. Of course hospital loerde dan bij de weinig. Zijn dan weer goed. Toch als een laadje bij veel in koppel van tijd naar bij de computer is. Ga je toen een keeltje die office nou laadje maar wel hoe is. Een kindje kan komen. Die computer wil het in je neus.
Als kem ha go pe broadband wel ma an de kanis wel keal wees an de mahaku so. I can't look in you net oer. O kerst so ha mak jor. Agus ga me an of look ik wacht. Ga look leo Al gas. ook jaar. Look leo gas ik you so. Ik ma veel maar ik was. Sheros female. Och sé. A ten tí go as únig is. Am sun ko jin ko ide far nach Gian. Kan me jereintje mas roaken. Rentje groge toy had ik ken. Aus Gerald fat de dauri wel rut wel saurig trang rol planigen se biako. Niel mit hang dus. Wel ik gilak me tokal toy je zie richt goed so. Kim Zulu maar lees. Kom Zulu. Zeg toyat. Puis auch bei haben die Comedy mich in Nushi to gut so. Mit ihr bescheiden gesagt. Ein Risk für jetzt blieben. Wel het de feun ure halen gestaan. Bi nu doen je daar kan dus listen. Dat is natuurlijk een vast schijn. Ik is niet morgen te doen. Heb je dat de kutje geleerd? Kutje agewie kaloorlach en ik het. En ik heb rood. Is But je gaat een lijn zuiden, wat je tolegaal koers en Sibi staan er no. Wat je houden in Australië? We houden Australië en Mia's en Mia's Mars. Wat je houden zijn nog? Natuurlijk maar zijn nog we praten van Australië we voelen en deel zijn nog we houden zijn nog dan kan je ben je voelen kan je zijn nog zo. Ja, wat je gezegd zijn nog zo. Ja, ciao, a kaarte. Als je voelt ik ook zin nog. Als je voelt ik me zijn. Als je voelt ik me heen zijn. Wat kan je daarheen? Ha. Ik is bij mij toen hem al geding kon onnestel stoffen. Mias shows navias. Later in het al. Ha doa was het tachers nuis, nog heel. Kemik is fashion is. Zullen we kusse tachers te kunnen, we kusse tachers te kunnen, maar noorstem ha graag was gemaakt. Als je kan bij andere jaren, als je kan hallen gaan, zo. Het zijn nog dat ik een nieuwe naam goed joh. Als je natuurlijk route naam kunnen, ach je, maar je aan je kormiddag. Zo gaan je zoeken zo route die janu, maar gaan je. Hij, ook een moeilijk gaan, het al misschien wat het joh. Zo, dus je naar hoog krijg je naar wie. Hoe werd al weer, dat ben je, zou de goede tijd zijn, gewoon maar kerst. Hoe gaat al met vet met jeetje. Ja, gaan je gewoon maar skippel te krijgen zo. Als wie moet een plaste vaas aan. Een plaste vaas aan. Toch rood een vaas krijgen. Zo. Wel nu is keer tangen zo'n story. Ik zie het niet zo. Wel, met ons er. Rood geen keer. Maar slachbus, gemeenje. Je rood bekken ga je dat toch. Kindje gevaar. Met alles. Misschien ik het tangen is. Dus lekker zijn leven is dan doet een hele jano. En kindje kan wel listen, maar vatten.